Home sweet home. Alle Limburgse ploegen spelen deze week thuis. Dat is prettig voor MVV dat 2 herkansingen krijgt in de Geusselt om een 5-0 nederlaag weg te spoelen. En mooi voor Fortuna dat verloor van de hekkensluiter, maar thuis altijd sterk voor de dag komt. Fortuna's levende geel-groene Duracell konijn zit vanavond hier aan tafel in Tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal. Het is een drukke voetbalmaandag met straks nog wedstrijden van MVV en VVV. Daarover gaan we natuurlijk praten. Vooruitblikken ook met de verslaggevers ter plekke. Maar aan tafel vooral praten over Fortuna. Dat doen we met een middenvelder ook van Fortuna Sittard. En we zijn heel blij dat hij er is. Philip Retijn, welkom in de studio. En dat zeg ik ook natuurlijk tegen onze eigen Reginald Tal en ons aller Maurice Graaf. Welkom mannen. Ons aller? Ja. Valt wel mee. Ja, kijk, het is de laatste dag van de transferwindow, maar jullie blijven toch, hè? Jullie gaan niet meer verkassen, hè, deze window. Wel. Nee, we hebben weer de window gemist, hè? Ja. We hebben een mooi nieuw contract getekend. Dus. Ja, Oké, nou, blanco. dat is goed. Blanco, dat is heel raar. Ongetekend. Nou, even te kijken verder. Mensen helemaal thuis denken dan, oh, ja, nee. Nee. Jij bent wel bij Dortmund geweest dit weekend, toch? Ja, vader-zoon uitje met Luca naar Dortmund. Ja, dat maakt natuurlijk indruk. Zelfs op mij nog, 82.000 toeschouwers. Speelden tegen de nummer laatst. En ook zij hadden het moeilijk. Kwamen 1-0 voor, 2 en achter, 3-2 gewonnen. En dan proef je die sfeer een beetje daar. En niet alleen de sfeer, we hebben ook die braadworst geproefd. Nergens zo lekkere braadworst als Potje bier erbij. als daar. Nee, heb ik toch maar niet gedaan. Ik moest rijden. Hè? Dus, Ja. nee, maar het was super leuk, super gezellig. Ja. Jij komt uit Winterswijk, hè, van oorsprong, Filip. Heb je ook met Duits voetbal? Want dat is natuurlijk ook om de hoek daar, toch? Ja, het is wel om de hoek, maar ik ben 1 keer ooit geweest, maar verder niet echt. Nee. Maar ik vind het wel zeker heel mooi voetbal. Zeker. Ja. Hoe is het met je? Ben je geaard in Zuid-Limburg intussen? Ja, inmiddels wel, ja. Het is, het was even ver, het is ver van huis. En daar moest ik aan het begin wel even aan wennen. Maar ik ben goed opgevangen door de jongens in het team en de mensen van de club. En de mensen in Zuid-Limburg bevallen me ook wel, dus dat is prima. Ja, want mensen denken vaak zo'n voetballer die wordt getransfereerd naar de Eredivisie. Dat is allemaal Hosanna. Maar waar moet je aan wennen als je dan ergens nieuw bent? Nou ja, ik woonde gewoon thuis in Winterswijk en ik moest op mezelf gaan wonen in Maastricht woon ik nu dan. En op zich leuk en zo, maar er komen natuurlijk ook dingen bij zoals koken en wassen en dat soort dingen. Je bed opmaken. Met bed opmaken. Dat moest ik ook nog wel thuis doen, maar dat wordt natuurlijk, heb ik geluk dat dat thuis vaak werd gedaan, het koken. En dat moet je dan allemaal even gaan doen. En je bent ver, dus niet iedereen gaat zomaar even heen en weer naar Maastricht. Maar op zich ik doe genoeg dingen met jongens uit het team en heel af en toe komen er mensen langs. Dus ik hou het wel vol zo. Mooi. Heb je het familiaire ook een beetje gevonden bij Fortuna? Want de Graafschap staat, tenminste bij mij altijd wel een beetje bekend als gezellig, warm, best een grote club ook, hè, relatief gezien in de Achterhoek. Is dat een beetje vergelijkbaar bij Fortuna? Ja, ik vind het wel een hele gezellige club. Ook met de wedstrijddagen en altijd boven in de spelers, of in de business lounge en in de spelers lounge vind ik het altijd heel gezellig. En dat was bij Graafschap ook altijd zo. En, maar ik denk als er goed wordt gevoetbald of als er mensen winnen en mensen hebben een biertje erbij, dan is een avond al gauw wel leuk. En in Limburg denk ik ook wel helemaal. De Graafschap is wel echt een gekke boel, hoor. Ja? Ik ben er dit seizoen 2 keer geweest, 2 keer blijven overnachten. Maar dat is echt, daar gaat het dak er echt iedere keer af. Mensen leven daar toch nog iets meer allemaal voor het voetbal dan dat je hier in het Limburgse hebt, vind ik. Echt geworteld in de regio ook, Ja. de Graafschap. Mooi club. Ja, zeker. Nu zegt de trainer Danny Buijs, die zegt regelmatig, en we spreken hem natuurlijk iedere week, hè, onze collega Falco Kremers. Die zegt iedere week van ja, jongens, je moet echt wennen aan het niveau. En niet alleen aan het niveau, maar ook aan het voetbal in de Eredivisie en het ritme en wat erbij komt kijken. Voel jij dat ook in je eerste maanden, eerste half jaar? Ja, zeker. Het is puur al op de trainingen zelf. Je gaat naar een hoger niveau en er wordt hard getraind. En de wedstrijden ook. Je krijgt nu te maken met spelers die kwalitatief gewoon beter zijn dan jongens uit de KKD. Op elke positie bijna. Dus ja, daar word je
automatisch ook wel zelf beter van. Maar het is dat ook wel even aanpoten aan het begin, zeker. Over posities gesproken, hebben ze bij Fortuna een bingo-kaart met waar ze jou allemaal dus nog zouden kunnen gaan neerzetten? Of, Ja, het is veel posities gespeeld dit seizoen. En ook bij de Graafschap gedaan. Dus ik vind het niet erg. Maar het is af en toe even een beetje schakelen. ja. Maar ben je in het begin, als je dan aan dat niveau moet aan, ben je dan ook na iedere training helemaal kapot, knock-out? Nou ja, ik ben van mezelf wel iemand die op de training ook al wel echt vol gas geeft. En fit ben ik ook wel. Dus ja, op zich valt mee. Alleen de eerste trainingen waren vooral wat me opviel qua duels. En Adewoye en Marquez natuurlijk. Dat zijn van die gasten die al even in de Eredivisie spelen. En die ook wel een aardig lichaampje hebben staan. Dus dat was zulke dingen, dat merk ik dan meer, ja. Het is vervelend, hè? Die centrale verdedigers die dan even de jonge gaten het even laten voelen. Zo. Ik wilde net een beetje zo lichaam zoals Stal, hè? Ik denk, had ik graag gehad. Maar ik denk niet dat jullie nog echt overtredingen maken, tackles, dat iemand naast schopt bij een tikspelletje, dat soort gekkigheid. Dat is bij jullie niet, hè? Nou, er wordt wel... Of wordt er echt nog gebikkeld ook? 4 tegen 4, 2 tegen 2? Ja, zeker, Ja? zeker. De trainer wil het soms ook nog wel wat meer zien. Het ligt meer aan de trainer dan. Want Ja, dat denk ik ook. grosso modo is dat een beetje no-contact training geworden. Nee, bij ons niet hoor. Ik moet wat zeggen goed. dat de duels worden wel echt gespeeld. En natuurlijk, domme dingen zoals trekken en irritant zijn, dat moet dan niet. Maar tackles wel. En af en toe krijgt er iemand een keer een schop. Daar hoort er denk ik ook bij. Oh, prima. Maar als het daarna in de kleedkamer weer goed is, Ja, dan, precies. dan laten we dat op het veld. Maar Ja, ik vind tuurlijk. dat wel erbij hoort natuurlijk. Tuurlijk. Je staat in een positie waar ook jongens als Michou en Casemiro spelen. Kijk je daar veel naar? Leer je daar veel van, ook van die jongens? Ja, nou ja, Casemiro is net hier. Maar ja, dat is een goede versterking voor ons. Michu is natuurlijk, heeft bij Paris Saint-Germain gespeeld ook. Dus toen hij geblesseerd was, speelde ik. En toen kwam hij terug, toen speelde ik even niet. Ja, daar kijk ik natuurlijk wel dat die jongen kan gewoon fantastisch voetballen. En daar kun je ook gewoon van iedere speler leren. Maakt niet uit hoe oud of wie waar is geweest. En, ik denk dat ik van iedereen kan leren, aangezien het een hoger niveau is dan dat ik heb gespeeld. Ja, nu komt er nog een middenvelder bij vandaag bij Fortuna. Yassine Oukili heeft getekend. Meer dan 100 wedstrijden in de Eredivisie gespeeld voor RKC. Komt over vanuit Portugal, van Casa Pia. Ben je daar nou blij mee? Want ja, we hadden het er even in het voorgesprek over. Ik kan me zo voorstellen dat je van de ene kant denkt van, nou ja, het is een concurrent. Ja. Maar hoe zit je erin? Nou ja, concurrentie is altijd goed. Ik denk dat dat het beste in de spelen naar boven haalt. Nu had ik bijvoorbeeld Vosso is weggaan, waardoor ook een plek vrij kwam. Waardoor je veel gaat spelen. En dan is het gewoon aan mij om te zorgen dat ze me niet meer uithalen. Ja. Hij heeft al 20 wedstrijden gespeeld voor Fortuna. Even opgezocht. Was eentje gemist, hè? Dus ik denk dat hij dat van tevoren zelfs niet had durven hopen, dat hij nu al zoveel wedstrijden zou spelen in de Het voordeel is Eredivisie. natuurlijk dat je op meerdere plekken inzetbaar bent. Tegelijkertijd, ik zei altijd, ik kan heel erg goed op één positie spelen. Dat Een oud collega van mij zei, goed, weet je waarom ze mij altijd linksback zetten, rechtsback zetten of verdedigend middenvelder? Ik zeg, geen idee. Omdat ik op al die posities kan spelen. Nou, ik sta op die positie omdat ik daar de beste ben. Ja, Dus uiteindelijk moet je daar natuurlijk wel naartoe, hè? ja, ik zeg altijd, het is fijn dat je of het kan fijn zijn dat je op verschillende posities kan spelen, omdat je dan meer kan spelen. Ja. En voor een trainer en een team is het fijn als die mensen wegvallen. Voor jezelf is het af en toe wel even schakelen. Als je bijvoorbeeld een keer... Ja, ik heb een wedstrijd in de voorbereiding gehad tegen Elsberg dat ik op 10 begon. Ja. En bijna een goal maakte. En 10 minuten later moest ik op centraal achter spelen. Dus dat is wel Dat is even... wel een groot verschil. Nee, maar hè? Ja, dat is wel even Op een jouw switch, leeftijd is zoveel mogelijk spelen belangrijker dan nu een vaste positie. Na dit jaar zou ik daar wel voor optreden. Jawel, en Weet je? dat zeg ik ook tegen vrijwel iedereen. Die zegt Ja. van, vind je het niet irritant? Nou ja, soms is het schakelen, maar ik ben blij als ik speel. Ja, tuurlijk. Vooral nu in dit eerste seizoen. Dus, ja. Heb je gisteren een beetje genoten? Nee, maar sterk, hè? Nou ja. Hele slechte vraag mag je ook gewoon zeggen. Hoor. Wat een slechte vraag. Slechte vraag. Ja, zeker. Is het ook. Ja, tegen Heracles. We zien hier in ieder geval de 1-0 van Heracles. En dan komt er wel de 1-1 achteraan van Sierhuis. Het wordt uiteindelijk dan 2-1 voor de hekkensluiter. Het verschil was groot, hè? Een hele droge kopbal trouwens, hè, Ja. Maurice? Ja, ik heb daar 3 keer gekeken. Ik dacht eerst dat de en me keeper, afgevraagd of die keeper daar niks aan had kunnen doen. precies. ver ook, Heel hè? droog ingekopt. Heel veel vaart. Kan me ook hè? niet verwachten. Maar weer Sierhuis, hè? Ja. Die jongen is wel... die 6 weet goals. weer helemaal waar de goal staat. Maar ja, 6 in de laatste 7 we hadden wedstrijden. het voorgesprek er heel even over. Het gaat hier niet om naming en shaming. Maar onze vriend Hoepner in dit geval, die 2 keer, zowel bij het eerste doelpunt, maar ook zeker bij het tweede doelpunt.
gewoon niet attent is. En ik denk dat Buijs, nou, daar mag jij wat over zeggen, maar ik denk dat Buijs daardoor not amused was. Want het gaat hier puur om 2 keer een duel verliezen ook. Hè? Zullen we even kijken eerst, zodat we gaan vragen aan Philip wat hij ervan vond. Wat Danny Buijs zelf zei over het verschil tussen de knappe zege bij Groningen en deze wedstrijd. Het is heel simpel, het is kwaliteit. Simpel. Dus ik denk dat wij het moeten koesteren met z'n allen. Dat we al een paar jaar lang bijna niet in de degradatieproblemen komen. Terwijl we in een concurrentieveld zitten. Waar we het net over hadden. Deze club is niet minder dan Fortuna. En dat geldt voor nog een paar clubjes. Dus dat staat allemaal dicht bij elkaar. En het lukt ons steeds om daarbij weg te blijven. En al 2,5 jaar lukt het ons niet om structureel een stap naar het linkerrijtje te zetten. Omdat we daar ook gewoon niet goed genoeg voor zijn. Want als je daar wel goed genoeg voor bent, dan laat je het zien. En met verschillende elftallen in verschillende seizoenen hebben wij dat niet kunnen laten zien. Ja, dit is meer het bredere plaatje. Hij voegde eraan toe, Danny Buijs, van het is dit. Maar het is ook het herkennen van wat in het veld gebeurt. Dat had hij volgens mij ook jullie in de kleedkamer in de rust gezegd, toch? Ja, wel vaker. Hij zegt ook vaak tegen mij... ja, als je soms... ik ben een speler die veel loopt, bijvoorbeeld. En soms is het goed als je iets minder loopt en dan maar wandelt en even een paar keer om je heen kijkt en scant. En dat geldt voor mij, maar dat geldt ook voor bijvoorbeeld verdedigers die het grotere plaatje van achter zien van oké, hoe spelen ze? En als we het drukmoment niet krijgen, hoe gaan we dit veranderen? Dus een soort van rust opbrengen in je elftal om dat te observeren. Daar hebben we dan moeite mee en daar hebben we het vaak over. En dat zag je nu tegen Heracles ook. Ja, klinkt het herkenbaar, die analyse? Ja, ik vond wat Danny net zei, vond ik wel heel herkenbaar met wat we hier ook constant op tafel gooien. Dat als het moet, dan pakken ze de punten en daarna zakt het dan altijd weer eventjes in. Als je verwacht van, als ze nou winnen, dan kunnen ze een goede stap in dat linkerrijtje. Dan is het vaak wat minder. En ja, als dat al een jaar of 3 zo is, dan is dat inderdaad ook een stukje kwaliteit wat je dan ontbreekt. Alleen hier in Limburg moeten we heel blij zijn dat we Fortuna hebben. Ja, natuurlijk. Maar het is niet alleen kwaliteit, het is ook mentaliteit. Want du moment dat je 1-1 scoort, Fortuna had toen nog geloof ik 1,5 kans, zoals ik dat dan altijd zeg. Dat is Heracles en het is een 6-puntenwedstrijd. Ja. Want en dan bij 1-1 kun je ook gewoon zoals bij Groningen met de mes tussen de tanden zeggen, nou dan houden we in ieder geval die 1-1. Want we kunnen misschien niet winnen, maar we gaan in ieder geval niet verliezen. En dan zijn het momenten, in dit geval is het die jongen van Hoepner die over moet stappen bij de eerste goal. En bij de tweede goal staat, bij de vrije trap staat gewoon verkeerd te dekken. Dat is ook mentaliteit, hè? De winnaarsmentaliteit. En dat was bij de ene wedstrijd heel erg extreem aanwezig. En dan valt het de wedstrijd daarna weer tegen. En wat jij zegt, dan zal het tegen Sparta weer opbloeien. Maar ik heb heel erg het idee dat, mocht Danny Buijs bij deze ploeg, bij Fortuna weggaan... Ja, dat gevoel heb ik ook. Dat ze dan een hele goede nieuwe moeten gaan zoeken. Want volgens mij haalt hij echt het maximale uit die spelersgroepen. Ja, ik weet nog wat we coaches iedere week het maximale eruit halen. In Limburg zelf al bijvoorbeeld. Kijk maar eens even hoe dat er nu bij hangt, de vlag. Het team dat iedere week door de collega's Graaf en Tal wordt samengesteld. Waarin iedere week gewisseld mag worden met nieuwe namen. Het wordt dus aan Reginald. Die appt het eerste weekend. Wat ga je doen? Ja, we halen allemaal striktenaren er vandaag uit, of MVV'ers. Als je ze erin zet zelf, ja. Ja, precies. We hebben Koen Kostongs... Ik zet er nooit eentje in. Nee, precies. We hebben Koen Kostongs al een paar keer genomineerd en ook in het zonnetje gezet. En ik vond hem nu ook weer heel dominant aanwezig. Hij had 2 doelpunten, waarvan de ene niet de moeilijkste was. Een intikkertje, maar hij stond er wel. Ook nog een assist had hij. Hij heeft nu 11 doelpunten gemaakt. Ja. Is dit nou zijn eerste seizoen in de Eredivisie? Zeker. En het gemiddelde is hoger dan bij MVV. Ja, dat bedoel ik. Ja. En dat was in de KKD. Ja, dus die jongen die doet het gewoon heel erg goed. En, dus ook zo'n spits, wat jij net zegt over niet te veel lopen. Dat is ook iemand die af en toe een beetje à la, ik overdrijf, Ibrahimovic vroeger, ook gewoon statig staat en het moment uitkiest. Weet je, dat is meer een timing, het moment. Nee, maar vooral in de rug van de verdediger. Doet het heel goed. Even wegsteken, even weglopen. Ja. Ja. Dus voor Sven Braken, Koen Kostongs. Ja, dan kun je maar beter ook verdedigers opstellen die daar tegenop gewassen zijn. Dus. Precies, dus ik haal de andere MVV'er, Breugelmans haal ik eruit. En ik zet de aanvoerder van VVV... Gabé Blancard. Ja, Gabé Blancard zet ik er weer terug in. Ik heb vorige week na de uitzending ben ik nog naar Roda tegen VVV gaan kijken. Speelde hij goed? En toen speelde Blancard echt een hele goede pot. Ja. Was trouwens sowieso een hele leuke wedstrijd om te zien. Ja. Ja, zeker. En dan komt hij hier in het elftal centraal achterin. Blancard dus erbij. Ik denk dat ze die nog hopen te verkopen. Ja, dat wil ik net vragen. Kan dat? Vandaag of morgen mag ook nog, hè? Ja. Dinsdagavond, deadline. Nou ja, er schijnt wel belangstelling voor te zijn. En VVV wil hem natuurlijk heel graag verkopen. Want het geld die ploeg hebben dat geld nodig, ja.
En ze moeten ook voetballen tussendoor, want dat gaat vanavond gebeuren. Yes. VVV komt in actie tegen Jong Utrecht. Daar is collega Maarten Omvlee. En in Maastricht is Falco Kremers bij de wedstrijd tussen MVV en Almere City. We gaan even beginnen bij Maarten. Ja, Maarten, we zien het. Je staat kort op het veld daar. Hoe ziet het veld eruit? Want het is niet altijd in beste staat. Het veld valt reuze mee op een afstandje. Het is niet zo drassig als het altijd is. Maar ja, ik ben bang als je een paar slidings maakt hier, dat de bovenlaag er snel af is. Nou, misschien is het wel nodig tegen Jong Utrecht, een paar slidings. De opstelling van VVV, wat valt op? Joep Kluskens staat erin en ook Lasse Weemaier. Mohamed Odris is weer terug van een ziekte, maar begint op de bank. En wat leuk is, Maurice Graaf zal ongetwijfeld heel blij zijn. Bjorn van Zijl in de basis, samen met Dien Sandbergen. En Dries Sadiki kan nog geen echte speelminuten maken. Even over de geruchten wat betreft transfers. VVV schijnt volgens het geruchtencircuit een oogje te hebben op Thomas Buiting van PEC om die te huren. En Finn de Bruin van ADO. Maar ja, blijven geruchten. Ja, buiten een aanvaller. Zou er nog bij kunnen ze met 3 spitsen gaan spelen. Dankjewel Maarten en succes. 8 uur live op NN Radio. We gaan zo naar Falco. Maar 2 spitsen, gemeden verhoord. Ja, ik ben benieuwd of ze dan ook met 2 spitsen gaan spelen. Of dat Bjorn van Zijl van rechts gaat spelen. Maar ik denk dat Zandbergen en Van Zijl complementair aan elkaar zijn. Zandbergen die de bal vasthouden. Van Zijl in de diepte, eromheen, scoort makkelijk. Dus hebben elkaar de laatste weken veel de bal voor de goal gegund. Dus ik denk een goede zet. Ja, en ze doen nog mee hè, op de ranglijst van de KKD. Want het verschil is niet zo heel groot. 3 punten ten opzichte van een play-off plek is het gat voor VVV. MVV staat iets verder weg. Maar bij MVV, daar staat Falco. Ja, Falco, MVV haalde 2 nieuwe spelers dit weekend. 2 jongelingen. Gaan die al spelen vanavond? Speler Liram Yashari en Travis de Jong heeft MVV afgelopen weekend aan de selectie toegevoegd. 2 huurlingen, maar ze zijn nog niet speelgerechtigd vanavond voor de wedstrijd thuis tegen Almere City FC. En dat betekent dus dat ze het nog niet mee kunnen doen en dat toch de trainer eigenlijk moet kiezen uit de jongens die afgelopen vrijdag zo hard onderuit gingen bij FC Eindhoven. Ja, en dan zeg je als ze winnen, never change a winning team. Nou, als ze verliezen, dan wijzig je dus wat. Is er veel veranderd? De basis bij MVV 1 centraal achterin. Daar komt El Basri in de plek van Zayan. En 1 in de aanvallende linie kun je zeggen. Want Sam Braken die is uit de basis 11 verdwenen. En voor hem staat Foubert er vandaag in. Dus wat dat betreft toch 2 wijzigingen. Het zal ook iets anders gaan staan als in die wedstrijd bij Eindhoven. Eigenlijk een 4-4-2 toen. Nu verwachten we een 4-3-3. En heeft de MVV thuis voor eigen publiek dus wat recht te zetten na die zeepert afgelopen vrijdag. Ja, dan wil je nou meekrijgen of dat gaat lukken. Dan volg je dat vanavond natuurlijk live via NN Radio. Falco en Maarten, succes met de beide wedstrijden. Vanaf 8 uur het verslag. Dus rechtstreeks te volgen via L1 Radio. Was het nou opvallender dat Braken niet speelt of dat ze maar even verkocht hebben gisteren, MVV? Nou, dat ze maar even geblesseerd verkocht hebben, dat is op zich knap. Ja. Dat hij in Noorwegen gaat spelen, moet hij zelf weten. Dat schijnt 6 maanden in een jaar de zon niet. Ik denk dat de transfersom, die jongen had nog 3,5 maand contract. Dus ik weet het echt niet. Maar ik schat tussen de 25 en de 30.000 euro plus een salaris. Dat is misschien 40.000 euro wat je wint of wat je niet uitgeeft. De situatie was dat hij inderdaad nog geblesseerd is en pas in maart ongeveer zou kunnen spelen. Ja. En dat hij niet zijn contract wilde verlengen. Dan hebben ze het knap gedaan. Ja. Toch? Logisch, dan toch. Wat ik niet begrijp is dat je 2 jonge huurspelers haalt. Ja. Waarom zou je die halen? 19 en 20 jaar. Voor de positie snap ik het wel eventueel, maar wat is de toegevoegde waarde? Nou, Travis de Jong, die spits van 20, en van Paderborn, die heeft wel een koopoptie. Oké. Dus die kunnen ze wel vastleggen. Okay. Anders had het echt geen zin gehad. Nee, dan had ik het nut er ook niet. Een beetje raar. Ja. Dus als je nou 16e staat of 15e. Er gebeuren meer rare dingen daar, vind ik. Ja? Ja, je verliest met 5-0 bij Eindhoven. Hè. Ik bedoel, dat is al erg genoeg. Hè. Want ze werden door die belachelijke penalty in het begin. Dit is echt geen penalty. Nee. Maar daarna zijn ze helemaal de weg kwijt. Dus ze verliezen kansloos met 5-0. Dat was vrijdagavond. Dan krijgen ze zaterdag vrij. Ja. Terwijl ze op maandag alweer moeten voetballen. Dus alleen op zondag. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Dat kan niet. Je moet eerst die afvalstoffen, je moet die dag daarna, dat moet je eruit lopen. Je moet bij elkaar zitten, die koppen moeten weer leeggemaakt worden, die neuzen dezelfde richting op. En zondags moet je je helemaal voor kunnen bereiden dan op die wedstrijd tegen Almere City. Ja. En nou doe je dat allemaal in 1 trainingje stoppen. Dan denk ik van ja. Zeker met een jonge onervaren groep. Ja, maar zeker als je met 5-0 de oren gewassen hebt, waar veel aan te merken was, ook mentaal, denk ik van ja,
dat begrijp ik niet. Nee. Volg jij veel KKD eigenlijk, Filip? Kijk je nog schakelkanaaltje vrijdagavond? Ja, wel eens. Ik probeer Graafschap wel te kijken. En nou ja, natuurlijk ADO en die ADO Cambuur, dat soort wedstrijden. Dan, als ik dan toch niks te doen heb vrijdagavond, dan kijk ik dat wel. Ja. Spektakel meestal wel gegarandeerd natuurlijk. Jawel. Ja. Roda, die verkocht de Vos dit weekend. Ja. Dat is ook wel bijzonder. Dat Ja, maar ook weer wat Reginald net ook zei, je moet geld vrijmaken. En Roda wil geld vrijmaken om bepaalde posities te versterken. En volgens mij liggen die posities vooral voorin op de vleugel. Ja. En wat mij betreft ook achterin op de vleugel. Maar Vos is een centrale verdediger. Ja. En ja, die loopt daar toch al een tijdje rond. Het is niet dat je denkt van, we kunnen niet zonder hem, laat ik het voorzichtig zeggen. Dus ook dat denk ik gewoon goed gedaan. Ja, ze hebben evenveel voor hem gevangen nu als dat ze voor hem betaald hebben in de zomer. Dus kiet. Misschien nog wel goed gedaan door Rob Servet. Tegelijkertijd, ze luisteren ook bij Roda naar Maurice Graaf. Ja, wie doet dat nou niet? Want jij gaf aan, Van der Hurk, die moet je niet altijd na een uur wisselen. Nou, dat heb je aangegeven naar de wedstrijd. Laten we even daar naar kijken. En naar wat Kevin van Dessel zei na de 2-1 overwinning tegen Almere. Hij haalde de 80 minuten, 81 minuten. Toen was hij ook echt kapot. Maar dat krijg je als je iedere keer maar 60 minuten mag spelen. Dan is 80 minuten in één keer veel. Ja. Gaf hij zelf ook aan. Dus ik zou hem heel snel gewoon laten staan. Ja, precies. Het is zeker wel een bewuste keuze geweest voor de jongens zo lang mogelijk te laten staan. Hè, om wel het gevoel samen. En goed, Koen die was helemaal op. Die kon niet meer. Dus ja, daar heb ik reden voor gezet. Ja, Jonathan, ja, echt de 2-1 en ja, zij moeten ook iets. Zij gaan er ook nog een spits extra bij gooien. Dus ja, je wil de overwinning wel over de streep trekken. Ja, goed, en Kane zijn eerste minuten te geven om hem ook het gevoel te geven van ja, goed, die moet er ook weer aankomen. Zo fijn zijn geluisterd wordt, hè? Ja, ik word er stil van. Ja, maar je kunt ook zeggen wat een gelul. Dat zijn goed getrainde professionals. Kun je niet godverdomme 1,5 uurtje voetballen? Ja. Hou nou toch eens op, jongens. Ja. Het is echt pure onzin allemaal. Waarvoor zitten we naar te luisteren? Ja. Nee. Omdat ze allemaal zo'n BH'tje hebben met een metertje op de trainingen, dat lactose wordt gemeten. Speel die wedstrijd uit, man. Wat maakt dat uit? Ja. Bij de amateurs word je ook niet gewisseld, dan moet je ook gewoon voetballen. Zijn nou de amateurs? Ja, Bruggetje? Ja, de amateurs. Komen ze. Heerlijk hoe jullie op elkaar ingespeeld zijn. Ja, geweldig. De amateur. Zo, daar komt het weer. We beginnen in de derde divisie. Derby Groene Ster Meersen. Het wordt 0-1 door deze goal van Nino Everaars. Jazeker. Ja, laat dat gezegd zijn. Dan de MVV Meisjes onder 17 tegen Jong Brabant. Dat wordt 0-6. Reginald Kira Schuffers opent de score. Dan Veile tegen SCG. Topper in 5A. En de thuisclub wint met 4-1. Onder meer dankzij deze fraaie aanval. Afgerond door Jarno Hendricks. Keepertje kansloos. En hetzelfde keepertje moet even opletten. Dezelfde wedstrijd. Een vrije trap van grote afstand. Ja, had gepakt kunnen worden. En dan nog deze. Jaden Idowu. 1 keer de lat. 2 keer de lat. In 1 wedstrijd. Ook dan haal je gewoon deze rubriek, mannen. Dus ik weet niet of je er blij mee bent, maar ze zaten er wel in de beelden. Hey, veilig gaat het bergopwaarts, hè? Ja, tweede helft wel meestal toch. Ja, hoog niveau, hè? Ja, zeker. Ongekende hoogte. Stuur je beelden in naar tafelvoetbal@alleen.nl. We brengen de rubriek in samenwerking met Monen Movies. En dan kunnen wij meteen door naar de versnelde ronde. Graag een kort antwoord. Jij hebt vorige week een vraag te weinig, zei je, hè? Dus dat gaan we nu goed maken. Proefmacht, terechte winnaar LVK? Nee, is een grapje. Gaan we niet doen natuurlijk. Ben je klaar voor de winterspelen, Reginald? 3 dagen nog, 2. Ja, eind van de week. Niet alles klaar, zag ik, hè? Ja. Files er naartoe. Ja, ik ben helemaal klaar voor. Kunstschaatsen, dat soort dingen. Ja, heerlijk. Ja, leuk. Schoelen. Gaat ADO nog promotie verspelen? Dat zou zomaar kunnen. Eerste 2 promoveren. De tweede plek is vast in handen. Maar ik denk dat ze echt... Stort behoorlijk in, hè? En vrijdag moeten ze naar Kerkrade. Krijgen ze ook een partijtje. Ja. En dus is de vraag, gaat de Graafschap nog promoveren? Ik hoop het wel. Ja. Zeker. Zitten te doen, hè, die subtop. Ja, we moeten wel even nu weer volgens mij een beetje aanpoten. Maar... Ja. Reginald, heb jij wel eens 4,3 miljoen aan Agio-storting op een winst-verliesrekening meegenomen? Nee. Nee. Fortuna wel. Gedaan? Fortuna? Niet zo handig afgelopen seizoen. Zo. Ja. Maar dat is ons groot nieuws. Ja, daar waren ze niet zo heel blij mee bij de KNVB. En jij voelde hem al aankomen. Kan NEC nog tweede worden in de Eredivisie? Mathieu van der Poel, wereldkampioen. Zo. Ja, belangrijk. Keer of 8, hè? Ja. Ja, tuurlijk wordt hij die tweede. Ja, dat is een droom van Van der Poel. En voor NEC ook. Wat is jouw droomclub eigenlijk, Filip? Droomclub? Ja.
Owaisa gaat naar Real Madrid. Vertelde hier 2 jaar dus je hoeft geleden, Real Madrid was je hoeft een niet laag in te droomclub, hè? zetten. Het hoeft niet geheel te zijn nu. Nee, Hè? ik volg Chelsea al wel een tijdje in de Premier League. Omdat we daar ook vroeger met de Graafschap wel eens heen zijn gegaan. Eenmaal rondleiding in Londen en bla bla. En nou ja, ik denk dat dat mijn droomclub was. Ja. Ja, mooi. Mooie stad ook, Londen. Wat is je plan? Want dit is natuurlijk de droom. Maar wat is het plan? Hoe zie jij het voor je de komende jaren? Denk je zo überhaupt? Ja, ik heb voor 3 jaar hier getekend. Ik hoop natuurlijk dat dit een tussenstap is. Dat weet je niet, maar dat hoop je wel. Ik ben nog jong, dus ik hoop dit seizoen... zeg altijd, het eerste jaar Eredivisie is een beetje wennen en aankijken. Alleen natuurlijk hoop je dat je zo snel mogelijk goed ontwikkelt. En ja, volgend jaar dan zien we dat wel weer verder. En ook belangrijk welke trainer er volgend jaar zit. Wat jij al zei, Buijs, daar heb je echt wat aan. Ja, ik zeg niet dat alle trainers slecht zijn. Maar, nee, maar ja, de trainer was voor mij wel een van de redenen om hier te komen natuurlijk. Dus, en ja, eventueel kan hij misschien ook wel een stap maken. Dus dat gaan we allemaal zien. Hoe heeft hij jou overtuigd, Buijs? Van in de mate dat je daar even mee gesproken hebt voordat je kwam naar Fortuna. Ja, ik moet zeggen dat toen de naam Fortuna al een beetje rondging, kreeg ik al wat teamgenoten, Mimoun Mahi en Benschop, die met hem, Charlison Benschop, die met hem hadden gewerkt. En die had ik gesproken en die zeiden al gelijk van ja, dat moet je doen. En die haalt alles uit je en je moet wel elke dag aanstaan bij hem. Maar, we belden en hij heeft me gewoon kunnen overtuigen. En het was een heel goed gesprek en het paste. En nu zijn we een half jaar verder. En nu zijn we al een half jaar verder, gaat snel, ja. Ja, en gaan wij kijken naar het spoorboekje, want het programma zit er bijna op. De wedstrijden die dit weekend ons te wachten staan. Roda tegen ADO op vrijdag, MVV Jong PSV, VVV Eindhoven op zaterdag en in de Eredivisie Fortuna tegen Sparta. Dat wordt zwaar, hè? Leuk potje. Ja? Sparta is team in vorm. Ja. Pittig, ja. Fortuna heeft al thuis gewonnen van Utrecht, van AZ, van NEC. Fortuna wint ook van Sparta. Ja? Ja. Nou, als dit gebeurt, dan gaan we dit volgende week laten zien natuurlijk, dat snap je. Bewaar het goed. Ja, gaan we doen met deze. Ja. Dankjewel Maurice, dankjewel Reginald. En zeker dankjewel Filip. Succes bij Fortuna de komende weken en maanden. Dankjewel voor je komst naar de studio. Tafelvoetbal is er volgende week weer met nieuwe gasten. Graag tot dan.